Een rondje. Nog 2 rondjes. Een bril. Misschien wordt het echt wel een auto. Een popkes. Alle popkes. Ja. Dat is een snierpop. Ja, en dat is een snierpop. Dit is denk ik in de winter. Een jonkje. Volgens mij zit het pop in de driewieler. Nee, een sneeuwboom. Nee. Je gaat al een keer Nee, die zit op een fiets. Een fiets. Ja, fiets. Het stuur van een fiets. Pakjesdrager. Kom direct Spek. spek. Ja. En die zit achteruit en dan let er net op. Achterom, maar dat is heel gevaarlijk. Nou, omdat Als er iets voor die zit, dat kist dan net zien en dan botst er die om. Ja. Wat is dat? Stoplicht! Ja. Die zit op red. Ja. En hij riet er dan doorheen, toch? Daar riet er dan doorheen. Mevrouw? Een oude mevrouw en die zei stop. Oh, die doet zo Ja. stop. Dat is een politievrouw. Ja, zo kunnen. Oh nee, die doet zo. En dat is heel erg schrikt. Ja. Nee, die denkt van, gaat dit wel goed? Want die denkt dat hij gaat botsen in een auto. En dan moet hij heel snel naar het ziekenhuis. Oeh, dat is een deftige dame. Hé, dat lijkt het hele vol op mijn man. Ja, ik was ook hier. Ja, en zo'n jas. Maar dan in blauw. Vogel. Ja. Of een kat. Nee. Nee. Een hoen. Ja. Die achtervolgt hem een beetje. En hier zit hij ook nog stil. Nu zit hij een beetje te zien. Ja, dat is een herder. Ik weet net wat voor hoen dit is, want ik kan er nooit een reden hoen jongen. Kijk maar. Een bloedhoen. Wat is dat? Ik weet het nog net. Wat is die aan het doen? Op een skateboard. Ja, een hoen op een skateboard. Ja, skateboard. Misschien is hij er wel opstappen en dat hij heel het de oor glieden en dat hij haast in het jonkje ombotst. Ik denk dat het jonkje achterom zit omdat die hoen het kan hebben. Oh. En die schrikt heel erg daarvan. Dat is zwart. Zwart. Ja, die... Oranje. Dat is oranje. Ja, die wordt zwart. Nee. Die wordt dus ik ben zwart. Die Dan komt er dus een green. Ja, gelukkig. Die wordt green. En green, ja. Laat mij ze vertrouwen. Wat gebeurde er?